Dus dit voor het vaste onderdeel in dit programma Banken met Dree. En je weet het ondertussen, hè? Elke week zit Dree Peters ergens op een bankje. Dree, waar ben je vandaag? Ja, ik lees het tiveur van een poster, het veld, de schoonste plek. En nu heb ik natuurlijk wel iets met het veld, als geboren en getogen Veldenaar. En ik kwam te horen dat de school, hier, de school, de Zonnewijzer, een vreedzame school. Met een T, hè? Vergeet dat niet. Nee, met een D. Met een T. Die gaan de komende week, vanaf maandag, meester Peters, dat moet ik zeggen, hè, toevallig dezelfde naam als ik, maar het heeft geen familie. Hij is van de rieke tak. En Imane, dat is een van de leerlingen die vanaf maandag een ganse week lang, de hele week kon schoonmaken. Heb je er wel zin in, geloof ik, hè? Ja, heel erg zin in. Ja. En dat gaan jullie met alle leerlingen doen? Ja, tuurlijk. Ja. En jullie hebben hulp, want ik begrijp dat er zelfs een keer een wethouder meegaat. Ja. Ja. En het werd ook gesteund door de ondernemers, meester Peters. Ja, de ondernemers die hebben een jaar geleden het eerste keer het initiatief genomen. Ja. En toen samen met het ziekenhuis. En ja, toen kwamen ze bij ons uit. En veel hebben toen gelijk gehapt van weer werken aan verantwoordelijkheid voor de school, voor de speelplaats, maar ook voor de ganse week. En langzamerhand willen we dat uitbreiden. En dat initiatief van vorig jaar gewoon vergeren met verder. Het hoort ook een beetje bij de opvoeding van de jeugd. En je hebt dat opgepakt en ik vind dat heel erg knap. Want veel jongeren en veel jeugdigen die hebben er nog een handje van om eens af en toe het gewoon maar op straat te gooien. Klopt dat? Ja, dat klopt. Jij niet natuurlijk, hè? Nee, maar we leren ook kinderen hier op school, leren we ook dat ze dat niet moeten doen. En daarom hebben we deze actie ook gedaan. Ja. Knap van jullie. Ik begreep dat Moveo ook met uit, hè? Moveo met een paar van haar mensen, die gaan ook aan de slag. Nou, die van Moveo die lopen altijd al door de week. Maar dit keer wachten ze even en gaan ze met ons doen. Dus ze laten de rots weer even liggen. En gewoon samen met de kinderen op pad. En de elders mogen metlopen. En de wethouder kunnen een keer met. En de minister van de week gaat die kunnen metlopen. En we hopen dat het zo, dat ze elkaar flink besmetten. Ja. Dat is de flyer, hè, die kleine, hè? Ja. En wat doen we daarmee? Die geven we altijd aan de mensen en laten we zien wat wij willen van onze wijk. We willen een schone wijk hebben. En daarom hebben we deze flyers ook gemaakt. Ja. Je wilde bijna zeggen, die gooien we in de brievenbus. Dat zei ik vroeger altijd, hoor. Maar goed, daar hoef je niet voor te schamen, hoor. En dit zijn de posters, die hangen dan op, hè. Dus samen zorgen wij dat onze wijk schoon blijft. Laurentius, een vreedzame wijk, de Zonnewijzer, gemeente Roermond, de ondernemers van Veld en Moveo. Dat zijn nogal wat initiatiefnemers. En dan begrijp ik dat jullie op het eind van de week, wat gaat er gebeuren, dan ligt een hele grote hoop. Ja, daar ligt een hele hoop, leggen we hier op de speelplaats. We verzamelen dus iedere dag de troep. En we hopen dat er maar een heel klein bergje ligt straks. Maar ik vrees dat ik hoop dat het ieder jaar kleiner wordt, die berg. Iedere keer dat wij die actie doen, dat het bergje wat kleiner wordt. En dat verzamelen we hier op de speelplaats. Dan komt de gemeente met een grote wagen het spul opladen. En dan, we hebben ook de grijpers. Hè. De grijpers? Hier, heb je al geoefend ermee? Ja. En draai eens om voor de camera, wat je achter op je rug hebt staan. Kijk hoe gezorgd heeft. En er zitten een kleine verrassingen aan op het einde van de actie op vrijdag. En die verrassing mogen we natuurlijk nog niet vertellen. Maar wie je te plaatsen bleef, ik zie in zoveel dingen. Ik kijk al jarenlang tegen deze geweldige totempaal aan. In het begin was het voor iedereen heel erg vreemd. Maar je gaat de omgeving er helemaal op aanpassen. Ja, we doen midden een project van de ontmoetbank. En mensen we hebben die subsidie van de gemeente gekregen. En we zijn nu bezig om de speelplaats gaat op te pimpen. En dat doen we voor onder andere met die picknickbank daar. En die gaat een beetje in dezelfde stijl als het kunstwerk werd opgeknapt. En daarachter liggen mooie blokken, daar zijn we ook aan het verven. Elders werken met Kienjer. En samen proberen we er het leuks, fleurigs, kleurrijks van te maken. Want we zijn een kleurrijke show. Wat mij verbaast is, als ik op deze show kom, en ik kom hier wel eens regelmatig, dan zie ik altijd heel veel elders in beweging. Die hier met u meedenken over wie met de jeugd omgegaan wordt worden, wie naar school gegaan wordt worden. Het is wel bijzonder. Ja, dat is inderdaad bijzonder. En het gaat ook steeds beter. En dat is het schone van alles. Alle energie die ze erin stopt, die kun je ook terug. En dat vind je van schoon. Elders in de ouderraad, in de medezeggenschapsraad, overal goed vertegenwoordigd en overal... En multicultureel. Multicultureel. De school is multicultureel. Zo gemengd als het maar kan. Ja. Ik was een paar weken geleden bij het schoolvoetbaltoernooi. Dat werd georganiseerd op het terrein waar ik voorzitter ben van de voetbalclub. Ja, wat verbaasde me, wie was er de winnaar?
De zonnewijzer. De zonnewijzer, de vreedzame school. Maar je gaat natuurlijk wel ook een geweldige ster erbij lopen. Hè? Die alle doelpunten voor zijn rekening nam. En ja, dat bij de dames waren ze de winnaars. Dus ja, die school duidt meer. Ik heb eens met het hoofd van de school gesproken. Gezegd, we zouden ook nog het meer met die plaats moeten. Maar die plaats moesten natuurlijk ook... het is van de week, er werd geboekt door de week. Maar je hebt er ook een boodschap voor. Van, laat het wel fijn zuiver achter. Ja, iedereen welkom en geniet ervan en ja, lekker voetballen en maar ruim de rotzeus op dan al. Want dat blijft toch het wandelen naar de prullenbak de dagstijd, dat is 20 meter, dat is toch van de voetballer niet te weten. De voetballer is dat niet te weten. Nou, als ze een goal nemen, is het helemaal niet. Dan heb je dan één shine vlek achter ik zeg, die moet een keer opgeverferen. Want die past dan niet meer dadelijk bij dat geweldige stramien wat je dus eigenlijk uitgebeeld met de ontmoetbank en met de picknickbank. Ja, dan moet natuurlijk nog hier en daar het middelen voor bijeen verzameld weer, of niet? Ja, dat moet toch een projectje voor te fantaseren zijn, waar misschien een opleiding voor schilders nog aan kunnen doen. En hij is geweldig gewijs, maar hij kleurt nu niet meer eigenlijk niet lekker in het totaal. Dus misschien voor wel een of andere graffiti-spuiter die professioneel is zich geroepen om nu te zeggen, ik ga me eens bij de meester Peters melden. Dus ik 24 uur per dag meld je. Goed zo. Oké, dus we hebben van alles te doen. De volgende week gaat het hier eraan als het gaat om de week schoon te maken. Hier is ook een van de trainen van locaties voor het Rummuntse, Roermondse WK, weekvoetbal. Dat is ook hier ergens in het veld. Een van die dingen. Je gaat de ontmoetbank doen. Je hebt een geweldig contact met de leerlingen, maar ook met de elders. En je wilt natuurlijk ook die uitstraling blijven bevestigen. Je zit de enige school in Remun die dat duidt. Dus 1 keer per jaar is er sowieso een grote school, maar landelijk. Maar dit is dus eigenlijk heel erg lokaal. En daar maak je veel vreugde met. Heb je er zin in? Ja. Dan mag ik even de mensen thuis vragen hoe oud je bent. Ik ben 11 jaar. Ja. En ik vind het fijn om mensen blij te maken als ik deze hele grote wijk schoonmaak. Ja. En daar maak ik mensen ook wel eens blij mee. En je bent bijna het laatste jaar hier? Ja, ik zit nu op 7 en ga voor... Ja. En wat zijn de toekomstplannen? Dat we een schone wijk zijn en... Nee, maar voor jezelf? Vuilnisman of niet? Nee. Oh. Vuilnisman, hè? Juffrouw zijn. Oh, je wil graag in het onderwijs? Nou, ben benieuwd. Misschien dat bij achterkleinkinderen straks bij jou in de klas zitten. Goed, dat was het weer vanaf deze week. En hier in het Remunse veld, voor de volgende week treffen we ons weer ergens anders. En je weet het, je ziet jezelf bij TV11 op de bank. Meneer Peters, bedankt. Dan moet ik even zeggen, Imane heet je, hè? Jij ook hartstikke bedankt. En op voor een goede toekomst, hè? En als je al, voor de wijk gaat, is dat een hele goeie. 11 jaar, een jaar of 10, bel ik je nog een keer. Word je misschien de nieuwe wijnkoningin van deze wijk, oké? Ja. Daar gaan we voor. Hartstikke bedankt. Lui en verzeen ons.